De opkomst voor het Fries protest richting Den Haag wie eens teleurstellend. Maar een liedse 50 acteurs, muzikanten en kunstenaars melden haar bij het theatergebouw om te protesteren in de onkundige bezuinigings op cultuur. Jood binnen net de hele soort, maar aan de andere kant er is geen ander zelschap waar zo'n soort brievenskreun binnen als voor theater. Maarten Winters, de leek is Jood verdorie wel de enige beeldje in de kunstenaar die mij geeft. Het is net best. Het is net best. Ja, nee, ik kijk even om me in de schoen. En ik zie er eerst al wat op de knieën, maar eigenlijk ben ik er wel een beetje verdrietig van. De cultuurredactie van Omroep Friesland Jood ik mij naar Den Haag. Een journalist die toch objectief te blijven. Ja, dat beloof ik. Maar dit is natuurlijk wel een geval. Wij maken een kunst- en cultuurprogramma. En dan bent natuurlijk wel kunst en cultuur oorblijven om een programma van te maken. Maar ook als theater trok de motie van VVD, CDA en PVV de structurele rijkssubsidie behoudt, maar de toneelzelschap dochs flink bezuinigen. Nou, het risico is dat we middelgrut worden en dan gaan we naar een oordeel miljoen en dan gaan we de 4 ton op achteruit. Dus dat is toch een behoorlijk bedrag. En dan kind theater dochs hoe Libië? Nou ja, dan gaan we terug. Maar moet wel denken hoe. Hè? Dan moet je denken van hoe past dat binnen het zelschap. Dus toch naar Den Haag? Toch naar Den Haag, maar net alleen voor u, echt voor horen.